altijd te huren, beginnen te sturen. Het is niet te bewijzen, maar toch blijft de mythe bestaan. Het huurt bij de leeftijd, bij Koel en bij Koelpiet. Men noemt het nostalgisch en dat had me immer gedaan. Met veel beheiderd de oude generatie gesteld. Of vier het geleuven of niet weer door ze maar verteld. Wie gooit het vleugel? Wie gooit het vleugel? Het werd ook geprizen, het werd onderwezen. Vier geven het weer en denken er niet over door. Het klinkt wie de waarheid verzonnen de afscheid met heel erg geluk dat wie vroeger al beter zou gaan. Al dag zingt van elend en chaos aan één. En daar uit me werd zo wie immer hetzelfde cliché. Wie gooit het vleugel? Wie gooit het vleugel? En kerkgang wordt dagelijkse kost. Normen en waarden, het liet ik gewoon niet los. Wie gooit het vleugel? Wie gooit het vleugel? Het vleugel, wie gooit het vleugel? Vier handen gevreten, met een vleugel gemeten, zal me bal vergeten wie hartstikke goed vier het hand.